hadden inderdaad een training. Dat gaat er met name om hoe wij kunnen optreden in geval van inzet met lokale hulpdiensten. Dus in deze ambulance, brandweer. En eigenlijk een eerste kennismaking vanuit Luchtmobiel, vanuit de Brave Stiercompie met de lokale autoriteiten op het moment dat wij hier worden ingezet. Ja, we hebben een scenario opgespeeld dat hier in het huis boefjes zaten. Maken met drugs en geweldsdingen. En die hebben wij uiteindelijk vermeesterd en overgedragen aan de lokale autoriteiten. Ja, dat is voor ons ook de eerste keer, maar dat is goed om te doen, om te oefenen. En eigenlijk ging het wel goed. Wij hebben het object zeg maar, veiliggesteld en de lui gevangen genomen die we moesten hebben. En later kwam de politie en dan hebben we alles overgedragen. Samenwerking op het begin. Nou, je kan natuurlijk altijd afspraken maken, maar ik denk dat we een heel goed begin hebben gemaakt. Iedereen stond ervoor open, dus uiteindelijk heb ik zeer prettig samengewerkt. Green seagull turn a deeper blue. I could not foresee this thing happening to you. If I look hard enough into the setting sun, my love will laugh with me before the morning comes. I see a red door and I want it painted black. Kijk, op Bonaire, nou, heel simpel gezegd, is warm. Klinkt misschien al stom, maar daar moeten we goed rekening mee houden. Je merkt gewoon dat jongens veel meer moeten drinken, veel meer moeten eten. En dat we qua inzetbaarheid daar gewoon veel beter op moeten letten. Dus je merkt nu ook dat de jongens die zijn even kleren uit aan het doen. In Nederland is dat niet zo snel nodig en hier moet je gewoon even ventileren. Verder het werk op Bonaire. Het eiland is lekker rustig, de bevolking is heel vriendelijk. Dus dat werkt erg prettig. Ook met de patrouilles door de stad heen, door Kralendijk. Nou, hebben we dat opgemerkt en dat is gewoon erg fijn om mee te maken. Het is een unieke ervaring. We zijn 2 dagen bezig geweest. 2 nachten hebben we verplaatst hier naartoe. We hebben door het water zijn we gegaan. Ja, dat is schitterend. Dat is heel anders dan Nederland en hartstikke mooi. Was het warm? Ja, het was heel warm.